Je zou deze podcast niet kunnen luisteren zonder echt hypotheekadvies. Echt hypotheekadvies? Ken ik dat terecht van mijn hypotheek? Maar ook voor die verzekeringen. Wie van mijn verzekeringen? Voor hypotheekadvies en voor die verzekeringen. Het complete plaatje. Zeker. En hoe kan ik die vinden dan? Surf naar echthypotheekadvies.nl of klik in de show notes. Goeiedag en welkom bij weer een nieuwe aflevering van de Podquatch. De podcast waar een vriend Tom, Bart en Nout zich metnemen in de zin, onzin en alles ertussenin. Voor nu heb ik genoeg gezeverd. Nu komt de echte Quatsch. Veel plezier. We gaan beginnen. Ja, goeiedag leefluisteraars. Daar zien we weer met een nieuwe aflevering van de Podquatch bij TV11. Ik zit natuurlijk niet alleen. Links van mij zit... Bart, hoi. Hoi. En rechts zit... Aangenaam, Tom. Nout. Ik moest heel even wennen. Hij stuit. Dat staat, ja. Ik wou mezelf al verbeteren. Heel staat, ja. Ja, ik ga gewoon meteen even het woord aan dichtgeven. Leg eens even uit boever zitten / stoon en wat er gaat gebeuren vandaag. Nou, we zitten nog steeds bij TV11 in de studio. Ja. Waarvoor dank. Maar mijn grote droom wordt ooit eens... op TV11 hebben ze het programma Koken met Ton. Zeker. Heel bekend. Heel bekend. Ja. Dus als je het niet kent, schaam dich. Schaam Schaam dich, zoek het op. Een heel leuk programma waar Ton gaat koken. En dat wil ik toch wel nog eens nog gaan doen. Dus Het is een jong met simpele dromen. Hè? ik heb simpele dromen. Ja, maar wel, kent ze wel verwezenlijken. Ja, zeker. Want hoe staan we En nu staan ik aan het kookeiland van Ton. Ja. Met een koken met Ton schort. Ja, Ik sta er helemaal klaar voor. Dus ik zie dit het, wordt ja. mijn aflevering. Welkom bij Koken met Nol. Het wil nog een beetje... Ja, welkom bij Koken met Nol. Dat is het deze Eigenlijk week. is het gewoon een pilot. En een pilot, precies. Ja, We gaan ik hier voel er misschien wel aankomen. Dit wordt één groot succes. En dan wordt toe de protégé van Ton dadelijk. live en cooking. Ik wou Live net cooking. zeggen, de live en cooking vibe is heel sterk aanwezig. Ja, precies. Ja, Dus, een stevig blokoog. Het wil dat ook is een- echt het een is echt een profi keuken. Ja, En een gootsteen erin. En een boera-afzuigje, denk Ja, ik. de koffietijd zitten, zeg maar. Het begint een beetje een gimmick te worden, maar als er ergens een aflevering is dat ze naar YouTube moest, Dan is hoe was het het doen? Dan kan kan je je zelfs op de kookplaat met kieken wat je gaan doen. Dat gaan we nu zien. En er stond al bird's het, eye view. ik- Gewoon Dat is toch geweldig? wat onze chef Nol gaat allemaal gaat doen, dat kan ze zelfs met kieken. Nou ja, dat is als toch dit niet geweldig. inspireert, dan weet ik het ook niet meer. die zin al gaat eerappeltjes pruttelen ergens. zien al Die die ga dingen ik aan de ga maak. ik ga ik zo alle ruimte geven om... En wie Sjoan is het dat we dit ook doen vlak voor Pasen, jongens? Ja, dat wou ik juist zeggen. sorry. Inderdaad. Goeie vrijdag en de mens mag hij gaan koken. Maar nog even een... hoi. Shit, ik heb wel Goeie vrijdag. vlees metgenomen. Dat mag niet op Goeie Vrijdag, hè? Ja, met z'n kleinigheidje heel altijd. Achterlu weten vast niet dat dit op donderdag voor Goeie Vrijdag is opgenomen. Dus ja, boei. Witte donderdag. Maar even dat mogen nog, we niet. Dat mogen voordat ze we alleen echt aftrappen, een kleine mededeling van huishoudelijke aard. We gaan het omgooien. We gewoon het format Van inderdaad huishoudelijke een heel aardappel. klein beetje omgooien. Ja, Tom, vertel. Ja, we gaan namelijk een kookwekkertje zetten van 44 minuten. Dan als die afgaat, dan ronden we 8 gewoon af. Ja, we hebben klachten gekregen dat de afleveringen te lang duren. Precies. Voor de meeste forensen niet fijn. Ja, precies. En alles wat we daar nog niet hebben besproken, dat gewoon voor posten in de weken dat er geen reguliere aflevering is. Onder de naam, Nout. De post-quatch. Dus houd het in de gaten als je nog Meer content, jongens. ja, als je nog 10 minuutjes keertje quatsch wilt, dat is dan in de weken dat we geen reguliere aflevering hebben. Beetje quatch extra. Als je ons toch mist op een vrijdag waar we niet een volledige aflevering hebben, kan je ons toch nog een 10 minuutjes luisteren. Precies. Heerlijk. Nou, Hoef eens niet te missen. nee.
Gewoon beginnen. Nou, wat Hij loopt de 10 De 10 lap. Het loopt 3 kwartier. Ja. Ik heb ook een gerecht voor binnen de 3 kwartier. Ja. Dat is wel fijn. Kan je ook eten binnen de 3 kwartier? Ik ken je oog nog. Of komt dat in de post. Gewoon 10 minuten te vretigen. Dat is wel een goeie. Dan kent je Eetgeluiden. wat je ervan vindt. Oh, dat is een goeie. Oh, dan hoor je wel loesteres vast. Ja, precies. Heel goed nou. Maar dit is, ik heb al het aardappeltjes opstaan. Ja. Want ik wil een aardappelpureetje gaan maken. Oh. Maar ik heb eens nagedacht, wat is nu een leuk gerechtje om te maken? Nou ja, wat is typisch Limburgs? Bart? Zoelvlees. Ja, precies. Ja. Kreeg ze dat in 3 kwartier gemaakt? Nee, denk het niet. Nee, Dat nee, doet denk ik 24 niet. uur een beetje fatsoenlijk. Ja, Ja. een beetje marineren, een beetje goed stoven. Kom een Dus melk al- truc, wel op de noot hier. Ja, precies. Dus ik heb een variant bedacht op het zoervlees. Ja. En het wordt Zoervlees in het zoer. zoervlees in het zoer. Zoelgehak. Dat waren gehaktbalkjes. Oh. Maar dan in een zoervleesachtige saus. Dus we gaan toch een beetje het zoervleeskantje op. Net zo met de handjes op een rug. Kijk hier, dit is echt Ja. een noot aan, hè? Noot. Ja, zeker. Ja, Dus sure, ik wil sure. eigenlijk... Dat is echt op televisie. wil ik alvast een beetje gewoon beginnen met te maken. Nou ja, gang te de gang Nou, zou dat ik komt zeggen. nog gewoon weer keuvelen. Weer gewoon keuvelen. Wel gewoon over koken. Ja, nou, noot gaat zeker ook met keuvelen. Ja, natuurlijk moet nou met keuvelen, maar hij moet ook af en toe de eerappeltjes afgieten. Dus, Ik moet, gaat er ook ik goed moet doen. even checken of de aardappeltjes gaar zijn. Kijk, hij moet vooral even... Vertel ook wat ze duist. Wie duist ze controleren of aardappeltjes De gaar aardappeltjes zijn gaar omdat een metsje was ze erin stuks vloeiend naar boven gaat en geen weerstand geeft. Dus Schrijf met luisteren. Hoeft geen kracht te zetten. Dus die gaan we voorzichtig afzetten. Nou, Hugo Kennis, laat gaan. Hugo Kennis. Nou, Tom, take it away, honey. Ja, oh honey. Zit er honing in? Ja, vraag me ook af. Nee, het onderwerp is koken, dus ja, dan richt ik me inderdaad even aan Het gaat niet over Wien vandaag. Nee, het gaat niet over Wien. Bart, wie was stieg voor het laatst even de kook? Oh! Ja. Gisteren nog. Ja, echt? Ja, oprecht. Wat is gebeurd? Ik word een beetje boos, maar ik moest daarna enorm lachen. Oh, Dat heeft niks met koken te maken. nee, maar dat is just leuk. Het Dan is- wilt je nog gekookt op de boeraplaat. Het is druk op de weg, hè, jongens. Het is druk. Potverdomme. Is het druk? Ja, wat hebben we veel auto's allemaal. Ja. Hè? Sommige zelfs 3 op de oprit. Het is ongelooflijk. Maar ook vrachtwagens. 3 vrachtwagens op de Heel veel. oprit. Zo. Er zijn zoveel vrachtwagens op de oprit. weg. Echt ongelooflijk. Ja. Maar wat die vrachtwagens ook wel eens doen, wat ik heel erg vervelend vind. Inholen. Oh, dat klinkt echt lekker. Lekker, hè? Inhalen, ja. Inhalen. Ja, op zich. Vooral net zo. smurgens in de spits. Ja, ik meet de spits. Ik heb het geluk dat ik dat kan meten. Ja. Maar dus ik heb op zich altijd wat tijd. Dat boeit me verder niet zoveel. Zoveel tijd kost het ook weer niet. Alleen, ik kom teruggereden vanuit Venlo. En toen ging een vrachtwagen net als ze Venlo uitriet inhalen. Maar daar had je een beetje een kefuffeltje met de andere chauffeur. Een kefuffeltje. Een Wat is dat? Voor de luisteraars en voor mij. Een fetty. Oh, Een fetty. Een fight. Ja, want die worden elkaar een beetje aan het lamenteren. En de chauffeur wat ging inhalen, de vrachtwagen, kon er niet voorbij omdat de andere weer gas begon te geven. Fucking irritant. Maar ik stond helemaal vooraan. Dus ik stond klem. Want er zitten ook allemaal auto's achter mij. Dus daar, ja, op een gegeven moment denk ik, godverdomme jongens. Het is al Shane zo met de flauwekul. De rie werd alleen maar langer en langer. Dus ik ging op een gegeven moment echt voor de kok. Ik vind op zich niet erg dat die inhalen. Maar Ja. hier werd ik echt helemaal gestuurd van. Maar dat heeft echt geduurd tot aan de tunnel in Zwamen. Dat is best een stuk. Ik denk dat dat er wel is 10 kilometer zeker. is. Ja. Zeker. Die hebben elkaar de hele tijd liggen lamenteren. Maar vlak voordat die tunnel kwam er zo'n lege BMW. Daar komen even de vluchtstrook zo langs gereden. Zo. En dan denk ze, ja, oké, ik snap hem al. Maar wat dicht, hè? Daar kwam er weer op de rechterbaan. En dan ging langzamer rijden voor de vrachtwagen wat aan het lamenteren wordt. Zodat hij op de raam was. En de andere vrachtwagen dus weer... Wel netjes. Ja, dat Normaal denk zijn ik dat echt. fratsen die de vrachtwagenchauffeurs uitholen. Ja, Anderlei. klopt. Of die gewoon Het komt als goed. in de file gaat Heb gast... ze hem zelf uitgezet? Ik heb hem zelf goed gezegd. Oké. piep. Ja, paniek. Worden P, ja? Worden P. Ja. Paniek. Party Nee, mode. wat vrachtwagenchauffeurs ook wel eens doen, is als ze in de file even de vluchtstrook geven, zodat ze de vrachtwagen gaan half op de vluchtstrook knallen. Ja, Zo, maar dan flikker maar blokkeren op. zich. Ja, Ja, precies. ja. Maar nu worden ze andersom. Dus nu komt zo'n opgeschorte BMW langs. Zo, en en de hele terecht. vrachtwagen tegen. Ja. En terecht.
Nou. Ja, En toen ben ik toes van koken. ja. Toen moest ze echt over de kook. En toen word ik echt over de kook, ja. Dan heb ik shakshuka gemaakt. Oh, dat is lekker. Shakshuka. lekker, ja. Dus gaat wat vandaag niet krijgen. Dat Ja, niet niet op het programma. Nee. Maar dat over. Zal ik even vertellen wat ik gedaan Dat is ook niet heb? Limburgs, dat is shakshuka. Ja, vertel Ik nou. ben de gehaktbalkjes even, heb ik een lepeltje Limburgse mosterd in gedaan. Ja. Zodat die een beetje smeuiger waren. Ah. En Kent ze nog dat een ook met beetje andere? romig. Beetje romig. Heel romig. Maar kent ze dat ook met geen anders doen als Limburgse mosterd als ze dat niet lekker vindt? Dat ken ook. Een eiken erdoor ken Eike. altijd. Oké. Brabantse mosterd. Groningse lekker mosterd vindt. ken ook nog. Franse. Oké. Dijon. Dijon ken ook nog. Ja. Maar ja, DJ Jean. Mosterd. is om een beetje Mosterd. smeuig te maken. Maar ik gewoon ook een beetje op de Limburgse tour gaan. Dus daarom, ja. Daarom is het koken met Nol, hè? Ja, precies. En niet koken met Rudolf van Veen. Nee, maar erpeltjes zijn ook afgeschot. Dus die zijn nu even oedendampen. Om daar dadelijk een lekker pureetje van te maken. Even aan het rusten. Ja. Een beetje, Kim dadelijk. heb ze het ook al zoutbier gedaan? Nog niet. Nog niet. Oké. En wie Maar groot ik- waren de belkjes? Een golfbal. Een golfbal. En een golfbal. Dat Een kan de shortgolfbal. luisteraar zich echt goed gaat bij voorstellen, denk ik. Wie een golfbal? Ja, Ja, dat is toch ja, makkelijk Ja. verwoord zo. Ja, zo gaat. Zo gaat En een golfbal. golfbal. de golfbal. Ja. Wie nou was toe over de kook? Ik ben er nog wel benieuwd, hè? Ja, ook gisteren. We gewoon niet op de... Nee, gewoon niet op de... Dat kent ze wel Op de echt over weg. de kook raken. Ja, dat is echt van even de kook. Nee, ik moest snel nog eventjes ergens naartoe bellen of ik het nodig had. Maar Ja, nou, ja. dat was met een wachtmuziekje. Doe eens nou. Nee, dat kan ik dus niet nadoen. Maar oké, een paar minuutjes wachten vind ik prima. Maar op een gegeven moment stond ik 10 minuten, bijna een kwartier stond ik in zo'n wachtmuziekje in de wachtrij. Ja. En ja, het was al bijna, zeg maar, zo op het kookpunt, dat ik beter kon ophangen en maar zelf een beslissing kon maken voor wat ik moest gaan doen. Maar het toppunt was, daar raakte ik echt constant van over de kook, is dat er zo'n een hapering in dat muziekje zat. Dus iedere keer, dat klopt het niet. heel even stil viel, zeg maar. Maar als dat is, dat klonk precies zo alsof Opgepakt werden. opgepakt worden. Ja, dus iedere keer showde ik weer en nu ben ik. Ja, dan ging dat muziekje weer door. In de actiemodus. Oh, man, toen was ik echt over de kook. Na een paar minuten al. Nee, toch niet. Nee, toch. En de wedstrijd, maar toch, de instinct. Ja, Ik zie niet. Ja, doe nu geest ben ik aan de aan. beurt. Doe De geest geest aan. constant aan. Ja, dat is heel Dat was irritant. kut. Dat heb ik ook gehad met Rabobank. Wat een kutbank. Oh. Echt verschrikkelijk. Hey, Die hallo. Ik dacht, Zullen we dat heel even zullen we wat zonder namen zeggen? Nee, Rabobank. Gewoon echt een kutbank. Interesseert me geen zak. Echt, wie vaak ik al naar die lui moeten bellen omdat dingen niet werkten. Echt verschrikkelijk. En dat loog echt niet aan mij. Want ik ben een DigiB, maar dat loog echt niet aan mij. ja, ik heb er ook wel wat ervaring met. Maar goed. Nou, het was best een door. Ik zei Nou, een kluntje botter. Klantje botter in Dit de gaat pan. niet goed voor het cholesterol weer, denk ik zo. Cholesterol. Cholesterol. Ah, spassen. Een Dat is goed spassen. gehaktbelkje heurt een goede boter. Ja, zeker. Heb ze mine puree wat eens gehad. Ja, daar ging klinkt een heel vies. Daar ging een pak boter in. Seks dacht ik een vriendin. Heb je mine gepureerd gehad? Hey, Dat is uw mine Flatster is er. Dat is er. Ja, Die die is is, ook lets over de kook. Oh ja, En wel eigenlijk nog steeds. Mogen je drinken in Shadow trouwens? Ja, zeker. Of willen ze dat introduceren ook? Even Zeker. tussendoor. Shot drinken. Oké. dan vertel maar wie zus even de kook was. Nou, ik heb vorig jaar verteld dat sporten bij mij niet zo goed is gegaan. Maar Ja. dat verhaal gaat door. Ik heb alweer een gekneusde rib. Ach, toch is normaal, joh. De man van glaas. Ja, de man van glas gewerde Arjen Robben. Maar wou alleen net omdat zeggen. ik geblesseerd raak. Niet omdat Nou- ik zo goed kan voetballen. Oei. Ah, het chill nu veel. Wat hebben ze gedaan dan? Ja, ik ging een duel in. Bart heeft het waarschijnlijk Voetballen gezien. dus weer. Met voetballen. En Oh, wie dat gast direct er nog gewisseld werden. ja, Oh, ja. die lanceerde mij heel even. Die En, met de rode naast. met die clowns naast, ja. Zoek naast. Bart weet precies wat ik bedoel. Ja.
Voor iedereen die erbij was. Petter. De witte dag. Nou ja, als je gaat huurt, dan zien het de belkens die de pan Het zijn gooien. het noodsymbolen. Ja. Nu kunnen voor alles zeggen, niemand verstaat is mee. Moet je het even aan de kant doen? Nee, joh, best te gek. Nee, als elke Ik krijg brandalarm even mee zo de afgaat, techniek, dan krijgen is we nog een het... duimpje. Is helemaal nog te verstaan. Eeuw. Dan moet de loes eerst erover prima, doen. Een prima. beetje sizzeling. Nou, het zeg er nog even wat voor te drinken hebben vandaag. Ja, het is gooievriedig. Daarmet hebben we dus ook een bijpassend biertje van brouwerij Het Ei. Oh, lekker fris. Dat is dus paasei. Omdat we Paasei. genoeg paaseikens mogen gaan drinken. Nou, En gewoon eten dit weekend. Ja, ja, Dus daarom chill. had ik je volle pants. een Volle paaseitje. pants. Gezondheid. Nooit zal ik hem in de shadow, jong. Ger. Oh ja, Doe eens druk. Want ik doe wacht even nog even de met... belkens aan het bakken. Ja. Heel goed. Nou, dan zit Stieg in die besbelkjes aan het bakken. Dan wil ik toch... Ja, jij zit de twee kokkerellen van deze podcast. Als je iemand wilt imponeren met koken, wat maak je dan? En wie haal leeg je erover wie lastig het was? Dat wil ik wel eens van u weten. Ja, dat moet sowieso altijd doen alsof het lastig is, ja. Ja. En ook dingen, ja, als ze er even ervoor zijn, is huisgemaakt. Dat maakt het nog gaat lekker er speciaal. Is het dan nog huisgemaakt of heb ze dan het pakje al weggegooid? Nee. Als ze echt eens imponeren, dan geeft niks goed pakjes en zeksjes. Nee, maar ja, en, vertel, wat blokjes. is dan het to-go-to gerecht voor dich? Oeh. Dus, beeld ik wel even in. Er is vast een eerste keer geweest. De vetspetters kwamen tot een Bart ondertussen. Van de belkes. Het is Nemi Veiligheid. Daar heb je vast de eerste keer gehad dat die een vriendin bij dich kwam eten. Heb ze toen geïmponeerd? Of dacht ze... Has van Starres mijn buurman, we kunnen ook bestellen. Ja. En dan doen alsof ze het zelf heeft gemaakt. Ja, En dan deze en zo te huisgemaakte kapsalon. kapsalon, ja. Ja, god, weet ze, wie ik op een gegeven moment op mezelf komen te wonen. Ja, dan moest ik gewoon koken, want daarvoor deed het helemaal niet zich. zoveel. Ja. En toen heb ik op een gegeven moment een garnalenpastaatje gemaakt. En ja, daar kreeg ik louter complimenten over. Hebben ze de eerst goed En voor zichzelf toen, gemaakt? Of was dat al voor een speciaal... Nee, eerst voor mezelf, ja. Oké. Ja, en toen heb ik dat eens een keer voor vriend gemaakt. En toen zei Emes... Voor mij Nood. volgens mij ook Ja, nog. dat dat zou was best nood. kennen, ja. Nee, maar Emes Angers niet nood. Emes Angers zei toen tegen mij van... ja, als ze een keer een date dus moesten dit maken. Dat is echt heel erg lekker. Of Dus een dat is- neukertje. Dat is altijd... Nou, goed. Wacht eens even. Nu kunnen we het weer terug. Ah ja, het was een neukertje. Het wordt ook veel met de wien in de oven. Ja, ja. Kuffertje bij. Ja. Ja? Oké. Kak. Nee, dus dat is eigenlijk altijd wel een beetje mijn gerechtje geworden. Dat als dat een meisje voor de eerste keer meegemaakt, dan maakte ik dat altijd wel. Ja. Ja. Dan bleef ze ook slapen nou. Nu weet ik het. En dan moeten ze aan die garnalen vaat. Oh. King Prawn. Ja. Tiger shrimp. Er zit er een streep op. Nee, ik weet alleen niet of ik dat voor mijn vriendin heb gemaakt. Nee, Nee, dat nog weet ik niet. niet. Misschien is het Alleen toren voor het aan. neukertje, niet voor... Ja. Misschien is het toren aan. Die spettert alles in Ja, het... dus Het is een gerecht boesten bijkens imponeren bij neukertjes, maar als het die echt een vriendin is, dan is het eigenlijk gaat te min. Ja, eigenlijk wel. Ja, Dus, ja, wat ook wel erg in de smaak is gevallen, dat kent je ook, dat is een tomatentartaar. Dat wordt ook wel erg goed. Met eigen gemaakte kappertjes mayonaise en dat spul allemaal. Dat klinkt wel goed. Ja, dat wordt echt heel erg Heb lekker. ik die ook al eens gehad bij dich? Nee, dat heb ik 1 keer gemaakt met kerst. Nooit zit wel altijd vooraan als er naar je gerechten Ja, gemaakt worden. zeker. Je moet Bart nooit ook in de gaten. supporten. Waar is er dan ineens? Ik zit in de kelder. Oh, De restjes staan... Smiedig aan gaat naar beneden. ja. Oh, lekker. die beste kletsjesmajoor met eten. Kletsjesmajoor, ja. Ja. Ja, dat dus. Oh. Ja, dat is... Maar ik moet heel eerlijk bekennen dat ik de laatste tijd zoveel met mijn hoes ben bezig geweest. Dat het koken er een beetje bij is ingeschoten. En daar baal ik van. Dus ik hoop echt dat ik gauw weer kan gaan oppikken. Oh. Ja, dat wordt geen... Wou jij een bruggetje? Nou, dan maak ik daar wel weer een bruggetje. Dan ga ik eerst naar nooit. En wat boest voor op dit moment met... Ja, Gordon Ramsay, vertel eens even. We zien de gehaktbalkjes nog steeds in bakken. Ja, we zien de spetters vliegen door de En ruimte. ik heb hem gets achter gezet. En de aardappels zijn nu, de erpeltjes zijn even gestampt.
Ja, dat om er hebben ze dadelijk inderdaad ook nog even gedaan. het melkbiet te doen. Om er een pureetje van te maken. Maar dadelijk kom ik bezig met de saus. En dan Dus ben dat- ze weer helemaal... En dan ben ik weer een beetje verstoombaar door het Dat gepruttel. is weer een gepruttel. menken. Kind ze Ja. door het gepruttel door wel nog even zeggen wat 10 imponerend gerecht is. Wat Ja, ze Limburgse gehaktbelkjes in het zoer. Ja, precies. Nee, Ja, dat weer neuken maar dat dadelijk. Wil ze veel of nou niet? Ja, zeg maar daarvoor. pompoenrisotto. Altijd in de herfst. Oh, Lekker. ja. Ja, die heb ik wel ook eens bij dich gehad. Ja. Oh ja, het is altijd wat dit goed, ja. Wat hebben we nog in de aanbieding? Een lekker stukje van de barbecue in de zomer. maar Stukje geen zalm vacuüm bijvoorbeeld. getrokken. Welk meisje ligt op de barbecue dan? Lekker stukje van de barbecue. Geraldine. Ja, oh ja. Oh ja. Maar die is vegetarisch. Dat is geen lekker stukje vlees. Oh, jammer. Moest gewoon helemaal links op de barbecue leggen. Oh, het gehakte is niet zo Wie de chill vegavis. vandaag, maar... Kim goed. Weet je, dat kijk toch vreemde naar YouTube. keuken Zeg ook, gewoon dat vreemde het, dat het keuken. allemaal geweldig eruit ziet. Het Het klinkt gerechtje geweldig. komt dadelijk wel even een Ik heb fotootje daar tot van. hè. leven, oh, ga Ik denk kan ik. wel mijn kleren in de was gooien dadelijk. Ja, ik ook. Oh nee, ik heb mijn koken met Tom short koken met aan. Tom. Ja, ja. Let op, want we hebben ze wat te vertellen dat hij van de Temu is. Dus dat hij ook in de fik kan vliegen. Ja, Oh, jezus, zei. Het is echt Maar met Tom, gevaar voor wat is eigen die leven. Ja, maar imponatie? Mac and cheese. Ik ga hem afholen. Bij de Chinees. En dan in de pan flikkeren. En dat in de pan flikkeren. En dan zal het worden. Ja, bodenfrikandel speciaal. Dat je in de pan hebt geflikkerd. Kom eens ruiken. Oh, heerlijk. Kom eens ruiken. Heerlijk. Huisgemaakt mayonaise. Ja, precies. Ja, lekker. Nee, ik heb dat... Ook verkleinbeurtjes. Dat we hele wogen om dingen nog extra Ja, toch wel? interessanter te laten klinken, ja. Oké. Ja, behalve vleesje, dat is stom. Maar wat zit er? Hakballetjes. Ja, dat is Een anders. delletje speciaaltje. Ja, nee, ja. Ja. De wedstrijd niet. Een huisgemaakt kroketje. Dat klinkt toch lekkerder dan kroket. Ja, ja. Dat klopt. Ja. De kroket is net als ze hem bij de Febo uit de moer hebt getrokken. Ja, dat klopt. Maar ik heb eens een keer op televisie volgens mij eens willen zeggen. En hij er op zich wel een punch. Hij zei, de kroket, het kroketje, Ja. is zeg maar de verbinding tussen de snackbar en het sterrenrestaurant. Want de kroket vindt ze in allebei. Ja, dat klopt inderdaad Ja. wel, ja. En alles ertussenin. En alles ertussenin. Ja. Welkom bij de podcast. Zin, onzin en alles Welkom bij Koken met Nol, deel 2. Hè? Kroket uit de snackbar, sterrenrestaurant en alles ertussenin. Hossa. Nol. Ik zie geen belkjes meer in de pan, maar wel gedaan dus. Een unneke in de pan. Oh, lekker. Want we gaan met de saus beginnen. Dus Oh jee. de unnekes gewoon even langzaam aangebakken werden. Waarom langzaam? Dan werden ze zoet. Ja, dan Als ze te helder is, dan werden ze bitter. Dus daarom op een zacht vuurtje langzaam laten kleuren, laten geuren. karamelliseren. Een beetje karamelliseren. En dan gaat dadelijk de rest erbij. En dan hebben we het sausje al bijna klaar. Loer eens naar de size. Loer eens naar de Ik vind size. wel echt, ja, het is logisch, maar jammer. Ik vind knoflook altijd zo lekker ruiken als het net de pan in Ja, geeft. maar dat hoort niet in zo'n Nee, dat weet ik, Dat maar is zo jammer. ik denk daar nu aan. Kindervandaag in de Maar ik ga je dat postquatch dus een voor dich wel discussie- even gaat knoflook in de pan. Ja, doe dat, dat is het probleem. Alleen voor Ja, dich. ja, doe dat. Nee, ik vind Kind ze de dat kleier ook in de was goeie. I know. Maar dat doe ik altijd. Ik volg niet echt receptjes. Ik doe het meer als inspiratie. Zoek ik het op en dan gewoon op basis daarvan iets maken. Dat ken hè, met Maar koken. als ik dan zin staan 3 teentjes knoflook, dan wären het er sowieso 6. Ja, ja. Ik vind dat zo lekker. Maar ook zo lekker ruiken. Als je bij ons binnenkomt, zo wat net knoflook zo in de hete olie hebt gegooid. Oh, dat vind ik zo lekker ruiken. Ja, we hebben nee. over koken, toch? Ja, zeker. Maar Ja, zeker. Ik vind het ook. Alleen die vingers dan nog, die ruiken dan wel. Ah, Ja, doe of je de gewoon niet. poriën als je het hebt gegeten. Of want als je de volgende dag bij iemand binnenkomt, Ja. dan ruiken die ook meteen dat er 6 teentjes knoflook in zijn gegaan. Ja, weten ze nu wat je koken hebben, niet te afgaan. Bart heeft weer een neukertje over de vloer nee. gehad. ja. Toch heeft wel veel knoflook in. Ja. Ik ruik ook een hint van garnaal. De kanaal weer niet gewassen. Oh, ja, altijd even een beetje wassen natuurlijk, hè. Goed granaaltjes was. Ja.
Sowieso, altijd goed. Wat is regel 1 van het koken? Ja, garnaal goed wassen. Oh, hangwassen, ja. Handen wassen. En als ik dit aanraak, handen En wassen. als ik mijn collega aanraak. Handen wassen. Jongens, we gaan even naar een rubriekje. Lekker pilshow. En dat is de balig van maan. Wie mag ik deze aflevering daarvoor aankijken? Ja. Ik heb al gehad gezegd hoe ik van baal doe. Zo. Ik ook al. Van die gebroken rib, geknuste rib geknoterd. Door baal die van, man, ja. Ja. Hoe baalde ik daar ook weer van? Kreeg er op verder? Van de De vrachtwagenchauffeurs. vrachtwagenchauffeurs die elkaar horen. Nee, daar wordt nog gedaan zoiets van baal. Mensen wat ook echt heel irritant is als ze zeg maar de snelweg op wil rijden. Ja. En er zit dan iemand al op de rechterbaan en de linkerbaan is vrij en de schuift niet op. Als het zo net, was net het tegelijk, Helemaal leuk. daar wil ze echt lijp van. Ja. Die lui moet dus echt tegen de muur zitten. Maar Ja. goed, Ja, nou ja. ja, bijna. Ja, even dreigen. Even dreigen. Even dreigen, Ja. even neerzetten. Ja, misschien de laatste waarschuwing. Ja, Ding eraan. denk eraan. Niet meer doen. En nu is het nou, goed klaar. welkom bij deze aflevering van Koken en Verkeersduivels. Hoe baal ik van, man? Nou ja, dan kom ik wel bij met... Ja, nee, ik vind het toch wel... Het geeft me echt aan het hart. Ja. Oké. Bros. Weer is in deze podcast begonnen. In het plat. Omdat weer het gebruik van het plat heel belangrijk vind je. Toch? Ja, dat klopt. Ja. Er zijn meer mensen die iets doen in het platte initiatief, zal ik maar zeggen. Steeds hè? meer, hè? Vriendin van de show, Lot uit Limburg, hebben we bijvoorbeeld. Daar zijn we nog op een bandavond geweest. Limburgse bandavond in Remeun, Azienfabriek. Dialect hoort dat. Enige avond. Ja, Ehm, geweldig. Ja, zo zijn er meer mensen. Maar in ieder geval, ze zijn dus druk bezig met het Limburgs en het een hoger daglicht te zetten. En hoe ik dan slecht tegenken, is dat er bedrijven zijn die wat eigenlijk gewoon heel normaal Nederlands sowieso zijn. Maar volgens mij staat dus Limburgs, maar dat betwijfel ik eerlijk gezegd. Ik heb het niet opgezocht. Ik gewoon dus nu gaan ranten, maar misschien klopt het niet helemaal wat ik zeg. Maar volgens Maar mij niet wel doet niemand de Nederland- fact-checkt. Engelse slogans. Dus ik zoog let's een bedrijf. Ik gewoon deze dan even niet bij naam nemen. Ja. Rabobank. Kutbank. De Farmers Bank. Kutbank. Nee, een bedrijf wat hekwerk maakt. En ja, die stond om het voetbalveld van onze club. Weet zo, die zussen overal hier in Limburg. Die zetten volgens mij ook het hekwerk neer als Pinkpop is. Weet zo, dus dat is een bedrijf wat hier zit. En die hebben dan nu een nieuwe slogan. Dat heet dan Premises Protection for you. Zoiets. Weet zo. Oh. Dan denk ik, moet dat doen. Daar baal ik dan van. Dan denk ik, Ja. ik snap het nog best dat ze het Nederlands doen, omdat ze dan toch wel gaat breiderbeurs in die klandizie. Ja. Maar premises protection. We are your hack company. What the heck? What the heck? Zag in is dan wel de wat ik vind. hekwerk. Ja, maar dat is dan wel weer grappig vind. Want dat, ja, nee. Dus aan de ene kant zijn er heel veel mensen heel druk bezig met de Limburgse taal. Een warm hart toe te dragen. En allerlei initiatieven om vooral ook de jeugd aan het Limburgs te krijgen en te hooien. En aan de andere kant wordt het weer net zo heel weggeflikkerd. En daar baal ik van. Maar er gebeuren heel veel interessante dingen nu aan de overkant. Ik vond het een goeie, daar baal ik van, man. Maar er werd van alles in de pan geflikkerd. Dat ging me aan het hart, maar dit geeft me ook aan het hart. Ja, wat gebeurt er nu? Want Nou, wordt verwarring bij Unnekes gebleven, maar er... De unnekes zijn in de pan, die zijn gaat bruin geworden. Die zijn gaat zachter geworden. Er is En nu het heb schummerd ik en daar- gekieperd. Het schummerd is erin gekieperd. Dat is toch een plek in... Shennis, sorry. Oh, Shannon, sorry. Shannon. Ja, Shannon. Appelstroop. Als ze daar een hoes wil kappen, dan is het een goede makelaar. Voor de lui die matchschrijven, 2 eetlepels appelstroop en een grote ontbijtkoek. Nou, Dat gaat erin. En ik heb dadelijk nog 3 eetlepeltjes van een azijn. Je hebt appelazijn Van de gepakt, maar dat azijnfabriek. kan ook gewoon natuurazijn Zeg, dat is zijn. En dan krijgen we al een sausje. En dan gaat nog een laurierblaadje in. En dan gaat kroetnagel. wat is een laurierblaadje? Wat is een laurier? Weet je niet wat laurier is? Nee. Ja, misschien de loesteria. Nee, kijk, we doen net alsof we dat niet weten. Want dan Kijk, kennen we... voor de camera, dat is een laurierblaadje. Ah. Kumba en een stroek wordt dan gedruigd. En heel lekker in stoofgerechten. En wat duidt dat met het gerecht? Dat maakt het een stukje
ja, wie moet ik het zeggen? Kruidiger. Aromatisch. Aromatischer, ja. Kruidig. En de kruidnagel, Ja. hetzelfde. En Dat de is echt... peperkook doen we echt normaal altijd met een beetje boter bij de koffie. Maar dat doen we hier dus niet. Dat doen we nu in het sausje. Ja, zonder boter. Wat is de... Zonder boter, daar is de azine. Ja. Essig. Ja, en dat kan goed op de lepel Egg. van de schroep. Egg, toch? Azine. Egg. Egg. Weer zeggen egg tegen azine. Oké, Ja. leuk. Dan begint het te pruttelen. Ja, maar ik weet niet wat Noot net zei, maar... Essig. Zeg, weer zeggen egg. En zo zien er heel veel dialecten. Ja, zeker. En En er is overal die een mogen plek er allemaal voor. in. Ja, zolang ze maar niet in het Engels seks. Dan is het... Premises protection. Is dat Engels voor azine? Nee, egg. Ah. Dat ziet toch eier? Egg. Eggs. Ah. Dat is een eier. Oh. One egg, two eggs. Eggs. Dan ga je dit een beetje pruttelen. Oké, ja, dat hoort er vooral. Wat ga je erbij doen? Water. Water, om het iets Water. te verdunnen. Of Nou, Ja? heerlijk uur. Om het Ja, iets te laten de verdunnen. lu zoes moet ruiken hier. Ja. De laurier gaat erbij. En wat even onder de statief door, maar dat is met noodzien proporties niet moeilijk. Nee, zeker niet. Nog een laurierblaadje. Oh, en... kijk, Ja, hier baal ik van. Dat er nog Dit zo- folietje. dat is kut, hè. Ja, dat krijgt ze En toch wie niet. zoekt Oh, baas? nee, ja. En hoe lukt het? En nu lukt het. Maar wat, even voor de lui die alleen Oh, aan mocht ik luisteren nog zien. een keer nog onder de balig van man of mag wachten? Sorry. Die mocht zo, maar Nee. die is dus een kruienputje open en daar zat het folietje nog even in. En Ja. daar baal zich van. Ja, want dat kreeg ze toch niet fatsoenlijk ervan af. Behalve nu deze keer. Ja, dat ging behalve nu perfect. de ene keer. Ja, oké. Op beeld, hè. Dus ze kunnen wel niet zeggen wat een kutbedrijf de verstegen. Ja, ja. Oh, weer genumd. Wou je zich nog heel snel daar baal ik Ja, van. nee, ik bewaar wel voor een andere keer. Oké. Ja, ik Nou, zal hem ja, opschrijven. dat je het niet lui, vergeet. blijf luisteren dan. Want Ook het- in de toekomstige afleveringen. Ja, dat is wel... Want Ja. ik duid me gaan zien lipje nu met die kruien. Lipje? Lipje. Ooslipje. Nee, Ja, daar ja. ik me ergens aan denken. Oké, nou bewaar het aan. Jongens, fans van het koken en er ook echt heel erg veel plezier in hebben. Unlike me, dat is Engels voor Oh, de haardig. Ja. Oh, daar baal ik van. de Baalsewaan, hè. Als je een dag in een restaurant zou mogen met koken, en wat voor restaurant zou dat dan zien en wieso? Ja, een nol. Ja, dat is een hele Hoeveel goeie. volg jij met? Ja, best wel. Is Ja, dat, maar dat zijn er zoveel hoe je eens zo willen Ja, kijken. maar daar heb je gewoon ene dag. Ene keer met koken. Ik vraag me Wie, dan nog of het Limburgs is of niet. Ja, bij Hans Verwolde. Toch? Daar zit tegenwoordig een... weet dat Rijmerstok. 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 Ja. Bruut. Dat is ook gewoon zeggen. Bij Ruud. Bruut. Bruut. Maar ook bijvoorbeeld bij wie heet ze van Da Vinci. Margot. Margot. Hoe is Margot? Margot. Wie is Margot van Da Vinci? In Maasbracht hebben ze Da Vinci. Ja. En dat is een... is Eén of het, 2 jaar staan. Oeh, durf je niet te zeggen. 1 minimaal. Oké. Maar die doet ook heel veel met lokale dingen. Dus nu gaat het aspergeseizoen er weer aankomen. Die doet ook dan gaat lekkers maken met asperges of dingen gewoon uit de buurt. En dat vind ik top. En dat doet Hans ook. Ja. Hij hoort alles van echt maar een strol van weegveel kilometer om hem heen hoort hij zijn producten. Dus alles is gewoon lokaal. En dat vind ik ook wel gaaf aan die sterrenchefs. Dat het allemaal zo de beste kwaliteit van de omgeving is. En die holen niet de vis uit de vijvers van Taiwan De of zo. kweekbakken, tilapia en de panga. pangasius. Ja, precies. Die hele dat is bak gewoon- onderschiet en dat we opeten. Ja, lui, als je het nu naar de supermarkt gaat hem uit de diepvriezer gaat te holen, dat is wat je Wist eet. je dat? Dat Wist u tilapia dat? gewoon zijn eigen sheet uit. Ja, Oh. ja, zeker. Ja, is het lekker Het is wel lekker Waarom niks voordelig. uit En zo'n daarom is het kopen? zo goedkoop. Ja. Die hoeven ze niet te Ik wist voeren. niet van dat vissen voordat je ze daarboven te... Ja, ideaal. Goed gefokt. Ja. Opgefokt. Maar zoals ze die druk aan kennen, als ze gewoon echt in een avond moest metdraaien, dan is het natuurlijk wel echt de hoogste kwaliteit, maar er staat ook enorme druk op.
Maar ik denk dat er heel veel mise en place is. Dat er... Ja, maar dat zet toch ook druk op? Zeker. Het is niet dat ze 's middags mocht voddelen. Nee, dat klopt. Toen moest wel die ding doen. Hè? Toen mocht ze niet voddelen. Nee, en daar zit ook een bepaalde tijdsdruk op natuurlijk. Hè? Klopt. En dan moet ook wel altijd kwaliteit zijn. Maar... Best hem nu mode in een kalm om Ja. een keer te gaan doen of je er vanavond Juist niet, kan. ja. Ja, ze wel druk op, hè? Nou ja, maar ook ik daar is ben het echt druk. meer aan het onderzoeken of er ook om dat aspect heeft gedacht. Nee. Want Zeker. hij zo, Pure romantiek. in de studio van TV11 is het natuurlijk op de Ooie Dooie. Ook al heb ze nog een klein keteertje heb ze. Maar ik ben al binnen klaar. Oh ja, heerlijk. Nou, dan ronden we hem bij deze af. Nee, grapje. Bart, heb je echt een restaurant waarvan ze denkt, ja, maar daar wil ik echt een keer in een avond met koken of in een ganse dag mise en place. Ja, weet je, dat zou dan eigenlijk wel een restaurant moeten zijn, denk ik. Hoe ze ook wel al eens gegeten hebben. Anders is dat lastig om er iets over te zeggen. Ja, Behalve de echte bekende, zoals een Margot van Da Vinci en zo. Dat weet iedereen wel dat de kwaliteit is. ja. Maar ik ben altijd onder de indruk van Le Fernand in Maastricht. Ja, Frans bistro-stijltje. Dat vind ik vind dat altijd sowieso leuk, de sfeer die er is. Het is chic, maar niet bekakt. Het is netjes eten, maar niet te stief. En daar hangt gewoon een hele ontspannen sfeer, terwijl ze wel echt fatsoenlijk eten krijgen. Goeie wienen. Dus dat is wel een plek hoe ik dan wel eens in de keuken zou willen kijken. oké. Ja. Shout-out. Le Fernand. Ja, niet dat ze het nuttig hebben, want dat wie in de In de tierlier. trein, ook geen reservering. Dat vind ik ook Ja, leuk. klopt, dat ze ja. gewoon aan de rij moest gaan en ze een beetje dan- mazzel hebben, dan kunnen ze binnen en anders moest ze een uur wachten. Ja. Ja. Stel ik altijd een rie. In ieder Ja. geval op de drukke momenten. Ja, dat kind ze niet met een groep gaan eten, hè. Moeilijk. Moeilijk. Ja. Ja, maar dat is ergens wel heel charmant. Vind ik Ja. wel leuk. Ja. Ja, dat is Le Fernand. Dat is Ja, wel, gewoon maar. de plek. Wat blijft? Ik ben niet komen. Ja, nou, we plannen wel Ik gaat. wel wedstrijd, ik ben er nog niet geweest. Nee? Dat staat wel op het lijstje. Nou, ja. dan gaan we maar. Ja. Gewoon wel een keer. Ik heb hier wel een idee over. Zet me even aan naar de aflevering. Ook shit me aan, anders ben ze weg. Dan Anders ben ik weg. zet de taxi voor dan best al Nou, de aftiteling doe loopt mijn nog en die is taxi, weg. maar- Ja. nee, prima. Ik prima. zit toch wel even aan als ik dich nog zie. Maar ze zijn er wel nog heel veel restaurants hoe graag ze willen gaan eten in een keer. Ja, nou ja, In plaats gooi er van maar in de in, hè. keuken staan, hè? Nou, Grafiet in Amsterdam. Dat liep me wel erg interessant. Brussels Lof. Liep me ook erg leuk. Allemaal groenproducten. Geen vlees, geen vis. Ja. Liep me ook heel interessant wie ze dan verschillende texturen toch erin kunnen brengen zonder het te Ik gebruiken. heb zo al met Geraldine gaan. Moet je nou gewoon wachten? Shit me daar even aan, ik heb zo een idee over. Oké, ja. Maar hoe zou je toe nog willen eten? Le Fernand dus. Le Fernand en ik wil ook wel eens naar Anglais. Oh ja, ja. Ja, dat is in onze technieken nog wel eens te vinden volgens mij. Ja, Ja, dan er komt 2 duimpjes te loggen in Ja, daar, daar ben ik de ook daar techniekruimte. ben ik ook nog nooit geweest, maar dat wil ik ook wel eens zeggen, ja. Ja, Ja. het is natuurlijk gedeeltelijk vanwege het, gewoon de setting, zeg maar. Ja. Dat ze door de slachter heen, niet keursslager uit trouwens, maar door de slachter heen Ja, was ja. en dan door de koeling en dan in een soort hidden restaurant. Ja. Maar, ja, iedereen weet wel dat het er is natuurlijk. Inmiddels wel, ja. Ja, Heel, hou je me even vast, sorry Tom. Want er gebeurt wat gaat. Het is saus gemaakt. ik zag net nog een garde doorheen. Kijk, dan moet nou misschien toch heel even bijkallen nog. Ja. Ik zou daar het vooral even Anglais afmaken. Ik heb de belkens even terug in de saus gedaan om op te warmen en verder te laten garen, want die worden nog niet helemaal gaar. Ja, en dat wil niet in de chiterie En we natuurlijk. willen niet aan de Oh, chiterie. liever Dus niet. de belkens zijn in de saus gegangen. Ja. De saus is al een beetje in een dikke, want ik zie vind het. die zuurvlees heurt een dikke saus. Ja, ja. We moeten dadelijk even kijken. Ik heb maïzena bij me voor nog een keer het gaat dikker te maken. Maar ik weet niet of dat nodig is. Als ik het zo zie. Wanneer is de saus goed? Ik vind ergens een beetje Als je een kanaaltje kunt maken. nog dikker is dan dit. Maar als je een lepel erdoor geeft Ja, en dan ja, komt er ja. nog langzaam terug naar in de het truck kanaaltje, gelopen. dan is de saus goed. Ja. Beetje bij de Maar dan risotto. moet Ik voel me Eigenlijk eigenlijk hier of nog dikker. luisteraars aan het matchschrijven zien nu. Nou ja, nee, dat Zal moest het recept wel online lang zetten? zin met een schrijven. Ja, maar Ja, weer gewoon even lekker eten dadelijk. Dus dat wat denk ik betreft. wel. Dat wordt Dit moest je als smikkel doen, in dat de is godverdomme helemaal post. zelf weten. Absoluut.
Ja, maak je rollen. Het is wel het schijnt nog gewoon groot eten te zien. En dat is net het tegenovergestelde van die vegetarische tokenboestjes even had. Dit is wel echt allemaal vlees. Het is een slechter geweest. Ja, daar is het ook op gebaseerd. Ja, Dus, maar dat moet ook. Maar dat zou ik wel eens willen Ja, ik ook. Ja. eten. Ja. Ja. Ik heb laatst gekeken, maar dan wordt 6 weken, 8 weken vergoed al vol. Ik denk, ja, kut. Ja. Behalve op zo'n donderdagmiddag om 2 uur. Neem ik daar even aan. Voor de rest gezag. Ja, zeker. Ja, behalve zo'n donderdagmiddag om 2 uur wordt het nog free dat zich nummer even gaat stoms. Maar zo'n rare titel, ik denk van ja, kut. Dan kom ik daar niet. Er zijn nog niet veel open volgens mij. Die zijn niet vaak. Die hebben niet veel grote openingstijden, jongens. Volgens het een van de techneuken. Geen idee. Ja, dat wordt gewoon geregeld volgens mij in een geest met. Ja, toen ziet er zaten waren open. Duimke, ja. Duimke en een lachje. Nou, dan zeker dat na de aflevering op. Ja, shaming even aan. En zeker even op. Is cool. Mannen, we zijn echt al aangeschoten. Best aangeschoten? Ja. Oh, nou, echt niet. Ja, flink aangeschoten. Je moet 4 keer aanzitten. Ja, nou ja, ik ben aangeschoten, maar van gedanges. Maar dat lijkt wel makkelijk naar de vaste tijd. Jongens, een rubriekje weer. De stellingcast. Oh ja, inderdaad. Bina vergeet. Dat knakt het in de knie. Maar ja, dat is ook een jurke ouder, hè? Ja, nou is heel goed gek. Aan de verkeerde kant van de 30, maar dat weet ze wel eens van. I know. Voor een eerste date zou je daar zelf koken, maar wel een makkelijk gerecht. Van de wedstrijd, dat gaat sowieso lukken. Bijvoorbeeld in een garnalen pasta. Ik heb niet gezegd dat het makkelijk is. Nee, dat is echt altijd dat het moeilijk is. Terwijl het wel heel makkelijk is. B gaat nuits en wel echt het moeilijks. Als het lukt, dan ben je aan het imponeren, maar de kans dat het mislukt is ook wel groot. Of C, en dan ga ik nu al even spoilen, dit pak ik. Afvallen. Naar het restaurant. Hoe eten. Ja, nou, dat kunnen we op zich wel goed doen, want ik zou C zeker niet pakken. Want ik vind ik denk die gewoon niet, hè? Een toesetting, of in ieder geval een kooksetting, wel veel chiller. Zeker op een eerste date, dan is het zo'n cruiseverhuur ze tegenover elkaar zitten in een restaurant. Dus ik vind dat al veel ontspannender om dan te koken. Want dan, als ze even niks te zeggen, ze kan zich concentreren op het koken. Weet je wel. Dus dan kan ze gewoon een beetje. Maar dan mag ze wel even kiezen. Want goed, het is nooit een aflevering. Is echt wie kinderen in een snoepwinkel. Dus ze mocht niet nu als eerste. Klopt. Ja, ik gewoon wil ze mix supporten. Dit is Bart aan het woord. Kun je staan voor antwoord A. Want ik ben toch wel een die wat op safe speelt. Ik probeer het eerst even op mezelf. Dat doe ik met meer dingen als alleen maar koken. Ja. Ik probeer het eerst op mezelf. Ga ik er eens even door. Nee, daar ben ik dan toch nog... te onzeker is een groot woord. Maar ik heb dan toch gezegd van, ik moet het wel nelen. Het eten dan, hè, bedoel ik. Ja, daarna wordt het nog gedaan. Nee, dus ik gewoon voor antwoord A. Ja, ik ga toch eerst even oefenen en dan pas... Oh, wat is het een moeilijk gerecht? Eerst even oefenen. Ja. Oké. Dus team Bart. En wat ik ken, een gerecht wat ik ken. Ja, een gerecht wat ze kent. Nou, nee, we moeten het wel goed doen. Ja. Wie leuk is het als je gewoon een gerecht nog niet hebt gemaakt, een beetje complex, en dat je dat samen kunt koken. Nou, wie leuk is het als je een kwartier erachter komt, dit werkt niet, ik ga toch naar de frituur. Maar daar wil ik op inhokken. En wiezen. Stel je voor, het is niet lekker. Dan heb ze een leuk uurtje gehad. En je schön naar de pizzeria. Ja, in de pizza. Het is wel een goed verhaal natuurlijk. Met knoflooksaus. Zo is de disclaimer van tevoren erbij dan. Van nou, ik ga nu het proberen. Als het lukt. Dat zou ik wel doen. Ja, maar dan kan ze niet met de kaart trekken van hé. Ja, we hebben het samen fout gedaan. Maar als het dan goed is, dan pak je zelf te voor. Oh, best toe zo eens. Als het dan fout zit, dan wordt het samen gedaan. En als het dan goed gaat, dan heb ik het geflikt. Ja. Dan net zie je alleen maar de unkes gesneden. Ja, precies. En toen heb ik godverdomme de unkes gesneden. Ja. Dat is net iets in fout. Dat is fout gegaan. Ja, dus ik vind het ook op die noot passen. Noot is wel een dat wat gewoon zegt van, nou, zet me maar neer, ik maak er wel wat van. Dus Noot, Team Noot. Team Noot, gewoon een goed complex gerechtje. Risicovol. Met risicovol. Maar een goed alternatief daarna. Ja. Pizza met knoflooksaus. Ja, heerlijk. Op zich. Vult wel.
Ja, nou, dan moet je allemaal team Tom stemmen als ze denkt, nou, van eerste date ga ik dat vol niet. Probeer ik gewoon lekker naar een restaurantje. Ik geloof dat lekker aan Hans. Heerlijk, ja, nou ja, Hans of Margot. Chef of Ton. Koken met Ton. Maar dan hebben ze deze stress in ieder geval zelf niet. Dan kunnen ze gewoon lekker gewoon die date leren kennen. Want ik vind het eigenlijk niet zo, wat ze net zei, zo'n kruisverhoor. Dat gevoel heb ik nooit. Maar misschien omdat ik zelf misschien omdat ze wel 2 jaar nog in die eerste date meer heeft gehad. Dat werd oh shit. Ah. Ik wil mijn vrouw bedanken en mijn vriendin. I thank my wife, my girlfriend. Oh, dat is Engels, sorry. Ja. Dus we zijn route. A. Bart. B. Nout. C. Tom. Ja. Stemmen op de socials, zou ik zeggen. Stemmen op de socials. Ja, kijk. Onze chef, daar staat hij al een beetje zenuwachtig te zwijgen. Klaar. Dus het is klaar. Ja, het is klaar. Moet je een tijgertje maken? Wat wilt je? Ja, opdelen is net zo leuk, hè? Mocht dat gewoon opdelen. Dan maar moet ik wel denk even een dat tijgertje gaan zoeken. En, ja, het eten wordt wel echt voor de post. Is goed. Quatsch. Is goed. Maar dan denig je er al een beetje op. Ja, nou. Geef me 1 minuutje. Nou ja, ik weet niet of ik dat nog heb. Als ik ook wakker gaat, dan gaat er. Als er gaat, dan gaat er gewoon. Zo, aan. Het is nog plannen met Pasen. Nu kennen op de mensen een fatsoenlijk gesprek, hè? Ja. Trucje een beetje raar, hè? Ja, vies, hè? Bah. Oh my God. Dat is denk ik niet meer goed. Allemaal. Ik vroeg me af die balkens wel gaan zijn. Ik denk dat ik ga hamsteren en dadelijk het gewoon allemaal uitspij. Ja, ik denk het ook. Oh, dat is natuurlijk lekker. Oh, heerlijk. Man, echt ongelooflijk. Ja, ach, kijk, en een grote teleur. Nou, de veerkanten nog wel. En een teleurstelling. Ja. Hey. Kijk eens. De teleurstellingkast. Ik vind altijd een erpelpureetje moet nog een beetje erpel inzetten. Dat moet niet... Nee, dat moet zo glad bij botter zijn. Nee, goed. Oh, daar gaat de ganse stellage. Solage. Dus dat heb ze puree nu op Best het tevreden met... Oh ja. Best tevreden met wie dit is gegangen, Nout. Ja, zeker. Fijne kookplaat hier. Ja. Ja, ik heb normale keramisch. En dit is Keramisch. Ja, nou had ik het moeten doen. Ik heb precies deze kookplaat doen. Ja, dan ga je de volgende aflevering maar koken. Mac and cheese. Oh, heb ik de oven nu dicht. Daar hebben ze hier. Daar hebben ze ook, ja. En een magnetron. Oh, kijk, daar komen de balkjes op het ja, de koekenpan wordt geschraapt. Size. Wat heerlijk, hè? Het laurierblaadje geeft met. Niet eten. Oh, hij wordt er goed gehaald. eten. Hij wordt er weer goed gehaald. Oh ja, dat is wel goed om even erbij te zeggen, voor de lui die dat niet weten. Ja. Die moesten niet met eten. Welke fucking knus wordt dat nog Daarom niet, maar een goed. tip voor een stoofvlees. Tip van Flip Veur. Gemalen kruidnagelgebroeken. Ja. En niet die kleine kutdingetjes. Ja. Wat ze daarna tussen die tijnhubs. Ja. En dan bid ze en dan denkt ze... wat heb ik nu in mijn mondje? Dat heb ik, let zo. En dan komt de vrachtwagen niet langs. Simon Mierley die dat Palen. wat heb ik nu in de mond? Kruidnagelke. Kruidnagelke. Ja, als ze dat van zich zeggen, dan is het ook niet goed, natuurlijk. Nou, hier staat wel een keurig Limburgs gerechtje op tafel. Ja. Wat volgens mij de loesterier met Porsche kent gaan maken. Of ben ik dan gek? Nee, toch? Dat ken zeker. Ja. Mocht dat alleen niet op Goeie Vrijdag? Ja. Het mag Vlees officieel eten, niet. Nee, niet vandaag. Ja. Maar Niet vandaag, maar hey, weer eens in Rabbels, hè? Het is vegetarisch Ja, gehakt. gewoon- Rabbels without a Is cause. het vegetarisch gehakt, dan hoef ik het niet. Is het vegetarisch gehakt? Nee. Oh, jammer. Nee, daar, Geraldine vind je niet lekker. Nee, ja, gewoon misschien wel, alleen ja, En principe linkse aardappels. linkse eerder. Links geschilde aardappels. Zeer sociaal. Linksom. Linksom gescheld. Ja, plakkerig klikje. Ja, kijk maar, de puree. Ja. Maar ik snap, nou, het is toch wel goed gelukt. Als je zegt, van, ik wil gewoon dat in een puree waar nog de erpel te zien en te veulen en te proeven is, dan is het wel goed gelukt. Of is het iets wat ze nu gewoon zo maar op gezag omdat Met het er zo foto's goed kunt? gehangen. Ja. Nee. Normaal zou ze dat ook in de puree stamper moeten doen. En nu heb ik alleen de stamper bij. Ja. Dus dan is het gat finer. Ja. Maar ik Ja. vind het persoonlijk lekkerder als er Ja. een gat van erpeltje in
Nou ja, ik gooi niet van puree. Ik kan ze meteen eens even bakken. Dan, De resterende eerappel die er... Ja. Moet ze dit zeggen? Oh, sorry. Oei. Nee, we gaan lekker proeven, denk ik. Oh, Is het zo? daar gaat de kookwekker. Hoppa. Oh, wat een kabaal. Wat een kabaal. Ringelingelingeling. Nee, dat trek ik 45 minuten. Ja, dan moeten we afkondigen. Meteen. Dat is de afspraak. Nou ja, dat gaan we wel doen. We gaan daar lekker proeven in onze postquatch. Ik kom dus volgende week online. Voor nu... Nou, het boek kan iedereen eens vinden. Je kent ons vinden op TikTok, Instagram. Je kent dus Loester op Spotify, Apple Podcast, iVoox, Podimo. Denk aan de 4 sterren op Spotify. Als het een leuke mooi, aflevering vindt. Je kent dus bekijken en vooral leuk bij deze aflevering om ons te bekijken. Want dan zien wie Sjoan dat het gerechtje is geworden. Mocht je nu echt willen dat je dit recept zegt van, oh, dat wil ik hebben. Jammer. Dan stuur eens even een berichtje. Dan zetten we dat wel op de socials. We zetten hem op de socials. We zetten hem op de socials. Maar dat is het, denk ik, ja. Dat is hem al, Dankjewel. Binnenkort op 24 Kitchen. 24 Kitchen, TV11, TV. koken met Nol, Ja. samen met Ton. Ja. En met Bart. Dat liep me eigenlijk een leuk duo. Nou, en met Tom. Dat liep me eigenlijk een leuk duo trouwens. Nol en Nol en Ton. Ja. Ja, een machine gaat voor de toekomst. Dat doen ze ook op een bed toch, zo'n nolton. Ja, ze beschermen. De nolton. Dan geeft ze door her als ze naar Maastricht, toch? De Willem-Alexander Tonnel. Tonnel. De tonnel, ja. Nou jongens, nee, nu moeten we echt afronden. Iedereen een hele fijne Pasen, graag. We gaan lekker schmekkelen. Ja. En tot de volgende Podquatch. Hoi.